Maar één ding is duidelijk, mocht Snits de topklasse heli, dan zal het skip maar Jilt bepaald net onlezen op Sportpark Tinga. We leven in de realiteit van wat we kunnen doen. En we moeten het hebben van inderdaad jonge jongens, ambitieus, een goed collectief. Een trainer die ook weet hoe die jonge spelers beter moet maken. Dat is het beleid en zo blijven we doorgaan. Of we in de hoofdklasse voetballen of in de topklasse, dat maakt niet uit. Maar eerst maar we zelf nog Woelwereld van Babberich. Dat lijkt het ideale tegenstander, want Babberich is een ploeg die het 24 jaar lang op hardklasse niveau spelen had, maar nu op het punt van degraderen staat. Dit schotje van Kees Maal is geen enkel probleem voor de keeper van Babberich, André Peters. En zo komen er meer mogelijkheden voor de Snitsers. Op een ei is het smaal, maar waar is keeper André Peters die het ingrijpen kan. Er is alweer veel druk van Snits, maar de Snitsers spelen bepaald net geweldig. Dit is een mooie onval over de rechterkant. En die wordt er dan haast naar inzetten door een eigen speler van Babberich, Chika Okere. De bal dit kijk nooit. In zijn nou en dan binnen de mogelijkheden van Babberich. Maar deze vrije trap bij Gelieks. Komt achterin van de voeten van Evert Reumer, maar hij mist. En zo is er een teleurstellende eerste helft. Maar nog een vrije trap van Kevin Huytema. En op een ei is het in tweede instantie André Peters. 0-0 bleef het. Hij zag vooral in de eerste helft volgens mij dat we te veel in die terecht spelen. Te veel direct naar de goal willen. Direct ook allemaal de beslissende paas willen geven. Als je gewoon wat geduldiger bent, dan speel je volgens mij kapot. En dan maak je binnen een half uur een paar goals. Maar dat bleef helaas uit. En dan wordt het toch nog lastig. Ik heb ook gezegd, jongens, in de rust, ga nou niet tegen jezelf voetballen. En ga dat doen waar we juist goed in zijn. Dat is voetballen. Vanuit een goede organisatie, met vaste mensen. Alleen deze ploeg wilde natuurlijk niet voetballen. En die wilde alleen maar tegenhouden. En dat is het goede jocht van een ploeg die dat degraderen staat. Maar zo nou en dan kan Babberich er wel uit. Dit is in de tweede helft een mogelijkheid aan de rechterkant. Kan die bal voorzet worden en komt hij voor de voeten van invaller Mits Legerstee. Maar zijn schot is echt net geweldig. In stadig gewoon pakt Snits dan het initiatief. Maar deze prachtige onval. Kees Maal op Robin Huisman de Jong. Op het randje van Boetenspul. En dan is het de vraag. Is het invaller Freek de Jong? Of is het Marcelino Merino Morato die het scoort? Het is uiteindelijk Freek de Jong die het beslissende tikje houdt. En na een oerenspeling komt Snits op een bevrijende 1-0 vastsprong. Babberich dan nog een keer uit een standaard situatie. Want daar moest er gevaar van komen. Geesjes is de man die de bal inbrengt. En dan kan er nog een keer inzet worden. En dan wordt er redden op Eline. En zo is er zo nou en dan wat druk van Babberich kant. Het is een cornerrek bij Gelieks. Kan inkoop worden. En dan is het Kees Smaal die het ongelukkig in botsing komt bij zijn tegenstander. En het zal voor Smaal het einde van de wedstrijd beschutten. Sjochtek, assistenttrainer Patrick Zwart. Hij die juist er examen van zijn oefenmeester Ian. Wat de slag is nog net bekend. Maar hij moet hier wel even Kees Smaal opvangen. Maar die baalt als een stekker. En Snits gaat terug. Dit is Freek de Jong. Maar in actie op de achterlijne. Komt in een drege positie. Krijgt de bal toch nog voor. Maar met kunst en vleenwerk kan Babberich die bal voortwerken. En bleef het dus 1-0. En dat bleef het onder mij de blessuretijd. Dan is het hier Stefan Geesjes die het aanjagen wordt terug Robin Huisman de Jong. Dat Freek de Jong het duel omgeeft met Frank Burgers in de 16 meter. En de onvierder van Babberich weer net oosterwan als de onvaller van Snits onderuit de Sabelin. En dat betekent in de blessuretijd een penalty voor Snits. En het is Kevin Huytema die het vonnis keurig voltrekt. En zo wint Snits met 2-0 van Babberich. Toch deze penalty van Kevin Huytema. En kan de blik gericht worden op de topklasse. Ja, tuurlijk. Als je daar staat moet je meedoen. Ik vind ook niet, daar moet je ook niet onder stoelen of banken schuiven. Hè. We hebben een goede ploeg. Hè. We hebben een goed voetballende ploeg. Ik vind dat we wat dat betreft ook goed geschouden hebben. En we hebben goede jongens binnengehaald. Ja, daar moet je er ook voor gaan. Kun je met deze ploeg de topklasse in? Dat is de vraag. Dat wordt heel moeilijk. Wij staan niet bekend als een club met het grootste budget. Daar verandert niet zoveel aan. We hebben nu contracten met spelers afgesloten. Die contracten, dat blijven contracten. Die zijn afgesloten. We zullen ons best doen met deze jonge groep zo goed mogelijk te acteren. En ook als het zover komt in de topklasse. Er is geen budget, dus dan zul je het daar ook mee moeten doen met deze jongens. En dit is natuurlijk wel een jonge groep waar nog heel veel rek in zit. Dus wie weet.